Via, via, vieni via di qui. Niente più ti lega questi luoghi, neanche questi fiori azzurri. Via, via, neanche questo tempo grigio, pieno di Toen ik bij musica. pensioen moest ik toch iets met mijn koffiepassie doen. Die brander is hier heel goed en doe ik ook naar het museum. Maar ik ging er altijd wel mee te krijgen, want ik moest koffie prouwen en dan moet het wel eerst brand worden voordat je het prouwen kent. It's wonderful, it's wonderful, it's wonderful. Good luck, my baby, it's wonderful, it's wonderful. Ik hield helemaal net in de gaten dat ik prouwen kon, tot ze daar bij jou ergens achter kwamen. En als dat blijkt dat dat zo is, dan duurt het nog een keer wat. Vaar als de kist. En dan is het ervaring. Maar dat is een vak apart, toch? Dat kan net elke niet in. Nee, dat is een soort, ja, dat heet dan een Gauss-curve in de Nederlandse bevolking. En daar ben zeg maar 20-30% die kunnen fantastisch goed prouwen. Dan ben ik 20-30% die kunnen helemaal haast net prouwen. Maar die kunnen wel op praten. Dus, En je kon beide. nou ja, het belangrijkste is dat als je een badje koffie onder jou en die mensen, die vrees door die mensen, hoe wie dat lekker? Ik zei, god jongen, ik heb het al op. Ja, maar nog maar een badje. Nou, verkeerd voor dag 2 keer zo volle toch? Chips, chips. Do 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 do. Chiboom. Do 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 do. Chiboom, chiboom, boom. Do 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 do. En nu is je het alcohol. Via, via. Vieni via. En de keuzes die je maakt, en die binnen vooral gebaseerd op smaak. En de neus, had hij er nog wat te kijken? Als de noors tegen doet, dan preus niks. Dus dan moest wel de noors erbij broeken. Heerlijk. Ja. En wat nou als je op vakantie bent? Ja, dat is een probleem. Nou, nee, dat is net een probleem, want ik hoef dat net iedere dag te doen. En dan wacht je gewoon tot het weer roer is en dan ga je weer verder. Dat is het voordeel natuurlijk als je gepensioneerd bent en dat ze nog een ander doen. That's wonderful, that's wonderful, that's wonderful. Maar dan krijg je natuurlijk wel een lichte cafeïneverslaving. Nou is dat helemaal niet slim, het is een gezonde verslaving. Dus ik neem een bakje koffie, dat vind ik lekker. He? Dus dat doe ik bij maas en doe ik middags en doe ik jongens nog een keer. Je sliep te kwaad door de cafeïne? Nee, als ik geen cafeïne krijg, dan sliep ik niet. Zo, klaar. Anja, wat gist meidje voor us? Ik heb bladeren gevuld met marsepein en appels. Frummels wat in me kan, dat is wat een mooi vormpje krijgt. Ondertussen ga ik de marsepein kleer maken, die maak ik kleer met aai. En ik ga de crème fraîche terug in het ding. Ik krijg er iets wat oren smaken aan. Ik ben net een kok van die zich precies aan de regeltjes houdt. Ik ken het heel moeilijk. Ik ken sowieso in mijn gewone leven ik al heel moeilijk aan de regeltjes houden. Ja? Ik ben net iemand van 8 tot 4 werkje. Dat lukt me gewoon net. Ik mag graag mijn eigen gang wat gaan. En dat is met eten zeer niks aan. Ja. Dus de appels, lijst er een lichte stukjes op. Gewoon de rondjes even mooi insmarren met ei. Maar altijd als sluchtwest op eten Ja. zeeren. Ja. Van waar heb je dat mee kregen? Mijn mem die kan goed eten. En mijn oma, de mem van mijn mem, die kon ik heel goed eten. En wat vind je nou leuker, het eten zeeren of het opeten? Eigenlijk het eten. Dit zijn onze siepels, die zijn dus net gerut. Dus die gaan we inmaken. En dit zijn de rode bitjes, mijn siepels en mijn appel. Lekker. Ja, dan kunnen we aan de pannen doen. Maar ik dacht het al een paar jaar, ik had de wegzettel bij mijn bij hellen. En de kerst zien we zulke leuke potten krijgen en flessen en noem maar op. En ja, ik vind het gewoon leuk werk. Nou, dit is mijn man zijn hobby. Die maakt het van al het fruit en bloem, vleerblom samen maakt het erin. Dit is van de bramen die ik hier les 4 kilo plukt onderwijs met de post.
En dit is peterselie-wien. Dus die gaat heel hut in te wispel. De ben je slecht op? Ja, dat is een we zaaien apart peterselie voor de wien. En het is een hele zwierte wien is het. En dan hebben we dit is de naaie lichting. Dit is van de appels. Het is heel gewoon nou, maar er komt dus een hele mooie wien komt eruit. Een hele mooie heldere wien. Maar de twambijn, waar vinden jullie die dan? Nou, er zit een heel soort een stukjes aan de kant van de dik. En ik breng de postroen in de botergebieden. Dus hij is een heel soort twambijstrukken. Dus je hebt altijd wel wat maaien, Ja. het waskabits Ja. en... Ja. Ik ben altijd vrij let thuis dan simmers. Hartstikke mooi lukt. Nou, dat is dus een heel makkelijk presentje in 20 minuten tijd. Nou, het resultaat. Het resultaat. Dan doen we mij aan tafel 18, waarin Omroep Friesland op zoek gaat naar de beste amateurkok van Friesland. Waarom ben jij dat? Ik probeer het eten zien ik op oormeesnoer te brengen. Ik probeer het heel goed te doen. Ik wil mij een soort smaak wel erin hebben. En ik wil mijn natuurlijke producten zoveel mogelijk werken. Tevreden? Ja. Mooi kleuren. Ja, lekker knapperig. Ben goed lukt.